Elk jaar staat het Friese Joude enkele dagen volledig in het teken van de ballonfeesten. Het evenement trekt duizenden bezoekers met een gezellige kermis, live concerten en als hoogtepunt het spectaculaire opstijgen van tientallen luchtballonnen. In deze reportage nemen we je mee langs de hoogtepunten van dit bijzondere evenement. Het is uiteraard ook de charme van het ballonvaren dat we af en toe moeten wachten vanwege de weersomstandigheden. Moppelijk. Autocolor Friesland. Frieske warm ballonvaarten. Ga het avontuur aan en boek je ballonvaart. Groot Media. Klein nieuws maken wij groot. ProVital voedingssupplementen. Docs Image Maker. Ontwerp en advies. Duidelijk toch? Het is dusdanig veilig gezorgd. Nu lijkt dat de eerste ballon aan het inflaten is. Dat is Adroza. En Adroza die heeft toestemming gekregen van de Launchmasters om zo dadelijk als eerste wellicht te gaan starten. Maar passagiers die zullen het vanavond mooi gaan hebben als ze hier daadwerkelijk op gaan stijgen. Die piloten aan de dames en heren passagiers aangegeven wat ze kunnen gaan verwachten. De luchtballonmand die gaat wat heen en weer, dus kun je ook zien, hè, die crewleden houden de ballon in bedwang. We kijken naar Adroza en Adroza die kijkt nog wat rond en die kijkt naar zijn crewleden. En hij kijkt, applaus is daar, ook deze derde avond hebben we een eerste luchtballon die hier is opgestegen. En dan hebben we het over niemand minder dan Adroza. Hij dus afkomstig uit Raamsdonk. Brevet moest nagaan, alweer gehaald in het jaar 1988 en in zijn dagelijks leven is hij fysiotherapeut. Gevaren is hier in het verleden met onder andere de ballon van Villa Hap.
Wel bekend, de ballon van Mix. En natuurlijk ook de Panasonic ballon. En deze Adrosa heeft al meer dan 1900 vaaruren op zijn naam staan. En dat is natuurlijk fantastisch mooi. In de tussentijd, nu hij weggaat, kijk, hij gaat best wel met enige snelheid weg. En dat betekent dus ook dat hij zo dadelijk gaat aangeven aan de overige piloten hoe de snelheid van de wind is. Want op deze manier weten de piloten in ieder geval wel hoe de windsnelheid is op hogere hoogtes. En dat zal Adrosa zo dadelijk door gaan geven aan de overige piloten, zodat zij ook weten waar zij voor staan. We kijken naar Theo Tuinstra. We kijken dan dat hij wat staat te springen in het mandje. Dan zullen jullie afvragen, waarom staat een piloot te springen in het mandje? Op het moment dat hij wat aan het springen is in het mandje, dan weet hij dat hij in een split of a second voldoende lift heeft om daadwerkelijk te kunnen opstijgen. Een lift is natuurlijk nodig om daadwerkelijk te kunnen opstijgen, want anders ga je geen kant meer uit. Dus je moet er wel voor zorgen dat je voldoende lift hebt. En op het moment dat zo'n piloot dan wat staat te springen in het mandje, dan weet hij door dat split of a second gewichtsverlies dat hij daadwerkelijk op kan stijgen. Theo Tuinstra opgestegen vanaf dit terrein. En hij krijgt natuurlijk van ons ook het grote applaus. Want dat is natuurlijk ook mooi. En dat is het bijzondere van ballonvaren. Kijk, hij is nu net opgestegen. En dan staat hij bijna stil. En dat is het verraderlijke weer van ballonvaren. Want zo dadelijk, wanneer hij naar hogere hoogtes gaat, dan zul je zien dat hij als een speer eigenlijk de luchtruim ingezogen wordt. Echt weggeblazen wordt in de richting van waar hij naartoe geblazen zal gaan worden. En het mooie is, Theo Tuinstra vindt het natuurlijk geweldig om ballon te varen. En hij dus zojuist opgestegen met die luchtballon. Hij woonachtig in Zevenhuizen, vestigingsleider bij Interpoint in Groningen. Al in het jaar 2007 heeft hij zijn brevet gehaald. 950 vaaruren op zijn naam staan en gevaren in Europa, Taiwan en Saoedi-Arabië. En natuurlijk ook bijna door heel Europa. Vanavond is hij opgestegen met de luchtballon die we boven onze hoofden zien. De luchtballon van de Schriever. En nu in de tussentijd weten we ook dat zo dadelijk de luchtballon van Lammert-Wilbrink op mag stijgen met de lokale ballonvader in de luchtballon van Lammert-Wilbrink. En dan zien we nu ook dat de ballon opgestegen is van niemand minder dan Lammert-Wilbrink. En dan geven we hem een applaus natuurlijk, hè. Want dan vinden we het mooi dat ook Erik Kwant hier zojuist is opgestegen. Hij, afkomstig uit jullie eigen Jouren, samen met zijn echtgenote Rix Kwant is hij daar hier gaan opstijgen. En Rix Kwant is ook bezig met de opleiding om ballonvaarder te gaan worden. En Erik Kwant vindt het fantastisch. En naast het feit dat hij het mooi vindt om ballonvaarder te zijn, werkt hij ook nog op een zorgboerderij. En is hij niet te vergeten vertegenwoordiger handelt hij, dealt hij in Lely melkmachines. Hij winkelrelease is opengegooid. En jij jongens en meisjes, papa's en mama's, opa's en oma's en wie allemaal niet meer. Kijk eens hoe mooi. De baby is opgestegen, baby Lente, de speen in de mond, de oortjes er mooi op en het mooie petje. My daddy is een pilot en wanneer we het dan hebben over de piloot, hij is ook onlangs papa geworden. Zijn naam Jelle Buijsen, afkomstig uit Deinse en hij heeft in het jaar 2015 zijn brevet gehaald. Heeft al meer dan 400 vaaruren op zijn naam staan en ja, zijn echtgenote Lien, die heeft hij leren kennen tijdens ballonvaartevenementen. Geweldig mooi gezicht. Daar gaat ze, Lente, met die mooie speen in de mond. En dat is natuurlijk een mooie gezicht die we nu ook zien opstijgen. Mooi gezicht is het dat we nu kijken naar natuurlijk Hielke Veenstra. En Ben moet even aan de kant, Ben Les moet even aan de kant. Hielke Veenstra die zal op gaan stijgen. En dat betekent dat de luchtballon van Online Verf zo dadelijk een teken gaat krijgen dat ook hij gaat opstijgen. En dan hebben we het over Hielke Veenstra, die eerst 20 centimeter al losgekomen is van de grond. En dat is mooi hoor, helemaal is hij losgekomen van de grond. Hielke, afkomstig uit Jouren. Hij, zijn brevet gehaald in het jaar 2002, al meer dan 2200 vaaruren heeft hij op zijn naam staan. In de wintermaanden mag hij graag gaan ballonvaren in Dubai. In Dubai, in die grote zandbak, vindt hij het geweldig om ballon te varen. Helaas, vanwege de welbekende oorlog die zo vervelend is, mag hij daar en gaat hij daar dit jaar waarschijnlijk niet naartoe. Maar desalniettemin vindt hij het daar fantastisch mooi. En verder heeft hij gevaren in onder andere Zwitserland, Brazilië, Oostenrijk en Australië. Dus je zegt, nou, Brazilië, daar hebben we toch ooit eens een keer ook een ballonvader gehad. Mauro Chemin. Dat kan iedereen zich misschien nog wel herinneren. Braziliaanse ballonvaders die we hier gehad hebben, die zijn gaan varen met onder andere ooievaars. Ook die hebben we hier nog eens in het verleden gehad. Zoveel mooie luchtballonnen. En deze
Veenstra. Ooit is hij gaan varen in natuurlijk, nou ja niet natuurlijk, in het mooie verre Brazilië. Thuis in Friesland, zojuist ook die is opgestegen. En jawel, het applaus is daar voor natuurlijk de luchtballon van Friesland. Geweldig mooi. Wanneer het Friese volkslied speelt, hebben wij natuurlijk de mond dicht te houden. Maar we willen natuurlijk wel de aandacht geven ook aan Tommy Witteveen als ballonvaarder die daarin is opgestegen. Tommy Witteveen, afkomstig uit Limmer. Hij alweer in het jaar 2012 zijn brevet gehaald. Gevaren in Spanje, Oostenrijk, Italië, Lapland. En eigenlijk is het al een zeer ervaren ballonvaarder. Ondanks het feit dat hij nog jong is. Maar dat betekent niet dat hij geen verstand heeft van ballonvaren. Nee, juist heel veel verstand heeft van ballonvaren. De Zonnebloem, ook rijkelijk vertegenwoordigd. Kijk, ze staan 2 hete luchtballonnen van de Zonnebloem en de PHZBW. Dat is de oudere en de PH Zon. Dat is de spiksplinternieuwe hete luchtballon die nu in Jouden zijn 8e vaart gaat maken. En niet alleen mooi, dat we ook nog eens een keer de Easy Toys hete luchtballon er hebben zien staan. Dat is natuurlijk ook plezier maken voor 2. En dat is natuurlijk ook fantastisch dat Rick Cornet vanavond zijn roze hete luchtballon van Easy Toys mag op laten stijgen. It's playtime, zo erop staat. Nou, dat is natuurlijk mooi. Als je dan ook nog als passagier hierop gaat stijgen. Hij is zojuist opgestegen. Passagiers zitten er ook in, staan er ook in. Ja, die komen nu boven het mandje uit, zo het lijkt. Ja hoor, welkom ook aan de passagiers in de luchtballon van de Easy Toys. Ja, we zagen jullie niet, maar toen zagen we de roze petjes. Dat is natuurlijk mooi. De luchtballon van de Easy Toys, bevaren door Rick Cornet uit Grauw. 1997 alweer. Hij is ook een vet gehaald. En dat is natuurlijk ook mooi dat we tegelijkertijd nu ook zien dat de Zonnebloem op de hete luchtballon opgestegen is. Maar Rick Cornet dus gevaren in Oostenrijk, Duitsland, Bolivia en India. En daarna gaan we natuurlijk over naar de luchtballon van de Zonnebloem. En de luchtballon van de Zonnebloem vanavond bevaren door Sven de Hoogt. En Sven de Hoogt is afkomstig uit Bavel. En moet eens nagaan, 3 jaar geleden is hij pas gereflecteerd, is hij pas piloot geworden. Maar als je dan nagaat dat hij al meer dan 626 vaaruur op zijn naam heeft staan, dan ben je al zeer ervaren. Hij onder andere gevaren in België, Duitsland, Frankrijk, Oostenrijk, Spanje, Portugal, Saudi-Arabië. En zijn mooiste vaart, wat hij ooit heeft mogen meemaken, dat is in de Alpen geweest. In Vilsmoos heeft hij een hoogte weten te behalen van maar liefst 5 kilometer. 5 kilometer hoog, bevaren door Sven de Hoogt uit Bavel. De volgende Zonnebloem hete luchtballon is die van Michael Kouwenberg. Want samen met Sven de Hoogt is hij eigenaar van dat ballon. Ja, we applaudisseren gewoon door. Want ja, deze Michael Kouwenberg is ook al zo'n ervaren ballonvader. Brevet gehaald in het jaar 2008 alweer. Meer dan 1400 vaaruur op zijn naam staan en gevaren. Onder andere in Dubai, Japan, Hongarije. En naast het feit dat hij commercieel vader is, zoals we hem vanavond hier zien opstijgen, is hij ook nog wedstrijdvader. Want er zijn ook heuse wedstrijden. En vanavond hopen we natuurlijk ook nog de racer te gaan zien van Pieter Kooistra. Spannend is het altijd wie de volgende ballon is die hierop mag opstijgen. En als we dan kijken naar ons Zwitserse uurwerk, dan weten we dat het inmiddels 9:15 is. Dan weten we dat we natuurlijk nog een mooi poosje kunnen gaan varen. En dat zullen al die passagiers vanavond ook meemaken. Het mooiste moment is misschien wel voor die passagiers dat ze daadwerkelijk loskomen van de grond. Wanneer je nog nooit gevaren hebt, wel gevlogen hebt, dan weet je eigenlijk niet wat je gaat overkomen. Als je dan voor de eerste keer mag opstijgen met een hete luchtballon, dan voel je wel wat rimpeltjes, dan voel je wel wat borreltjes in je buik en dan voel je wel af en toe wat knik in de knieën. Maar wanneer je dan daadwerkelijk op gaat stijgen, dan hoor je dat van de piloot. Dan zegt de piloot, zijn we er klaar voor. En dan is iedereen er al klaar voor en dan op enig
moment zie je het groene gras niet meer sprietjes zijn, maar dan zie je op enig moment alleen maar één grote groene massa onder je. En dan weet je dat je daadwerkelijk op gaat stijgen met een hete luchtballon. Dat zullen de mannen en vrouwen passagiers zo dadelijk ook mee gaan maken in de hete luchtballon van Hooikammer. En de hete luchtballon van Hooikammer is ook zo'n spiksplinternieuwe hete luchtballon. Passagiers die natuurlijk in het mandje staan denken bij hunzelf, het is warm boven onze hoofden. Ja, want 1600 graden Celsius, de branders, ja, dat voel je natuurlijk wel aan de bovenzijde van je hoofd. En zie, die branders is volop het werk gaan doen. En dan op enig moment zal de ballon van Hooikammer nu ook loskomen van de grond. We blijven applaudisseren, want dat vinden we natuurlijk ook mooi. Bert-Jan Bisschop, hij afkomstig uit Rauwveen. Vanavond gaat hij ongeveer varen in de richting van Rauwveen. Hoe mooi is dat? Brevet gehaald in het jaar 2022 en hij gevaren in Duitsland, Nederland natuurlijk. En dat is natuurlijk ook mooi. Zijn mooiste vaart was ooit varen in Insel. En als we het hebben over deze Bert-Jan Bisschop, 2-3 weken terug was de Balloon Fair in Staphorst. En hij is daar een van de organisatoren van. Vanavond dus opgestegen met die nieuwe hete luchtballon van Hooikammer. Stichting de Hoogvliegers is de volgende hete luchtballon. Ja, de mensen applaudisseren al als ze weer wat zien. En dat is natuurlijk ook fantastisch. Dat willen we ook horen. Hilda Paulusma, zij is afkomstig uit Donkerbroek. Zwaait met volle teugen naar ons allemaal. En Hilda Paulusma, brevet alweer gehaald in het jaar 2004. 370 vaaruren heeft zij inmiddels op haar naam staan en zojuist opgestegen met de hete luchtballon van Stichting de Hoogvliegers. De hete luchtballonnen die we hier hebben zijn allemaal mooie, goedgekeurde hete luchtballonnen. En hete luchtballonnen zijn gemaakt van het zogenaamde ripstop nylon. En het ripstop nylon, dat is een stof die vervolgens ook nog gecoat is aan de buitenzijde. En die ripstop nylon kan dus ook in principe niet scheuren. Vanavond zul je ook dwars door een hete luchtballon heen mogen lopen en dan zul je ook eens aan de binnenzijde kunnen zien wat er allemaal te zien is. Nou, er is best wel veel te zien aan de binnenzijde van zo'n hete luchtballon. Want onder andere zie je geraamd aan touwen en dan mag je eens voelen aan de stof, aan het ripstop nylon. En nu is het dan eerst, voordat we daarover verder gaan vertellen, de volgende ballon die opgestegen is. En dat is natuurlijk de meerkleurige ARA hete luchtballon. Kijk eens, ook zo'n mooie hete luchtballon. En dat is niemand minder dan ballonvader die we hier zien opstijgen. En als we het daarover hebben, dan spreken we over Patrick de Bond uit Wernhout. Eigenaar is hij van Exclusive Ballonvader, brevet gehaald in het jaar 2010. Gevaren in Mexico, Oostenrijk, Duitsland, Frankrijk. En ja, bij hem is het eigenlijk altijd een feestje om te kunnen gaan ballonvaren. Ripstop nylon, daar is een luchtballon dus van gemaakt. En ik zei al, een luchtballon kan in principe ook niet scheuren, want wanneer je daar vanavond doorheen gaat wandelen, dan zul je zien dat het één geraamd is aan touwen. Want de touwen aan de binnenzijde van de luchtballon, die houden een luchtballon in goede vorm. Hopelijk heb je genoten van deze reportage over de ballonfeesten in Jouwerden. Wil je meer van de mooiste plekken, evenementen en verhalen uit Friesland ontdekken? Abonneer je dan op Het Mooiste van Friesland. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende reportage.